Hoe zeg ik? Ik ben Chelly, geboren en getogen op Ibiza. Hola, me llamo Chelly. Dank je, mam. Hiya. Hola, me llamo Chelly, y he nacido en Ibiza. Het eiland Ibiza heeft mijn hart veroverd, omdat ik er natuurlijk geboren ben. En ik denk dat daardoor de band extra speciaal is ermee. Het is de vibe, het zijn de mensen, het is het gevoel, we zijn er vaak met familie. Het is denk ik alles bij elkaar. Bij Elja, ik kan ervan door eten. Ik hou van rijst en ik hou van de smaken die er doorheen gaan. En tapas, ja, ik weet niet. Ik hou gewoon van, ja, lekker veel of zo. Tapas zijn altijd maar kleine dingetjes. Ik ben niet tweetalig opgevoed. Ik ben vooral Nederlands opgevoed. Maar mijn moeder heeft wel zelf de vloeiende taal in pacht, zeg maar. Dus ik hoorde haar het wel heel vaak praten. Ik snap het wel. En vooral als ik daar wat langere tijd ben, dan kan ik best wel goed mee. Ik zou mijn kinderen heel graag tweetalig willen opvoeden. Alleen omdat ik het tegen niemand hoef te spreken, is het heel moeilijk. Dus ik probeer af en toe een woordje er doorheen te gooien. Maar ik denk dat het moet beginnen dat ik zelf nog even goed Spaanse les moet volgen. Zodat zij dat ook wat meer meekrijgen. Dat zou ik wel heel leuk vinden. Woord. Mi hijos, omdat het gewoon mijn zoons betekent. En dat, ja, daar zit ik natuurlijk nu volledig in. Dus dat vind ik nu het mooiste woord. Y tengo dos hijos muy preciosos. Mijn vrienden gaan zo hard lachen. En gaan zeggen, wat doe jij in één keer alsof je zo mooi...